We zijn ongeveer een jaar bezig sinds de crisis waar wij uiteindelijk ooit mee gestart zijn. En natuurlijk hebben we het toen al heel vaak over onderwerpen gehad waar ook de heer Bos waarschijnlijk nog wel wat over zou kunnen zeggen. Er zijn ook wel eens gasten geweest die wat over de heer Bos hebben gezegd af en toe. Dus daarom is het zeer interessant om wat meer over te doen. Oké, meneer Bos. Goedemorgen. Goedemorgen. Ja. We hebben wat research natuurlijk ook gedaan en we kwamen deze tegen. Ik weet niet of u nog herkent. Dat is mijn scriptie. Dat is mijn scriptie. Bewijst dat ik toch ooit wel iets geleerd heb. Ja. Heel goed. Ik weet eens of ik zelf nog een exemplaar heb. Nou oké, we hebben er twee. Dus nou kom maar op met de aardige vraag. Komt u. U zegt in uw boek dat u zat in Londen. Ja. Toen werd u bij toeval eigenlijk opgebeld. En dat toevalsfactor komt steeds vaker terug. U werd ook geen premier, maar vicepremier. Nou, daar zullen we het nog wel later over hebben. Maar die toevalsfactor, is dat heel erg belangrijk geweest voor uw ontwikkeling? Nou, ik heb heel lang, toen ik bij Shell werkte, gedacht, ooit ga ik de politiek in. Dat is toch eigenlijk het allermooiste. En ik ben nu wel allerlei dingen aan het leren, maar ooit ga ik de politiek in. Maar omdat je zo in de watten gelegd wordt en omdat je steeds nieuwe banen krijgt en ze zijn zo prachtig en je mag naar die verre landen, wordt het best moeilijk om die stap te maken. Dus ik zag ook wel een beetje aankomen dat iemand zou worden tot zijn 60 zou zeggen of later van ooit ga ik de politiek in, maar dat ik ondertussen nooit zou doen. En dat werd allemaal ook een beetje hypocriet. Dus het was best welkom dat inderdaad op een dag dat telefoontje kwam van we zoeken de nieuwe Tweede Kamerfractie van de partij waar we ook mensen uit het bedrijfsleven mee geïnteresseerd. Dus het toeval heeft me daar wel geholpen om principieel te zijn. Merkte u toen in de Kamer kwam, of in ieder geval zich voegde bij de Partij van de Arbeid, dat u een beetje aan de rechterkant van de partij stond? Dat u ook door de ervaringen bij Shell, dat u misschien niet helemaal zo'n PvdA hart had als de anderen? Nee, je had wel... Er wordt wel heel veel verondersteld. Ik bedoel, als je uit het bedrijfsleven komt en je gaat vanuit de politiek in, dan wordt verondersteld dat je een beetje bij de rechtsliberale vleugel hoort. Wat dat dan precies is, daar komt ook volgens helemaal niemand uit hoor. Er wordt ook verondersteld dat je kunt rekenen, dat je van geld verstand hebt, alsof al die anderen daar dan geen verstand van hebben. Dat is helaas soms ook wel zo. Dus je krijgt ook meteen, ik bedoel, in het land en blinden is dan één oog koning. Dus portefeuilles als belastingen of economische zaken, dat komt dan heel snel de kant op, alsof mensen met een achtergrond in het bedrijfsleven daar meer verstand van hebben dan anderen. Ja, ik vond het niet erg. Het waren mooie dingen om de tanden in te zetten. En zelf zag ik me niet als iemand dat de rechts- of liberale vleugel, iets meer de liberale dan de rechtse vleugel van het bedrijf arbeid wil worden. Maar ik vind wel, en heb altijd gevonden, dat ook linkse mensen, ook progressieve mensen die graag geld uitgeven voor goed onderwijs, voor goede zorg, voor veilige buurten, voor goede sociale zekerheid, hebben ook de verantwoordelijkheid om te zorgen dat dat geld ergens verdiend wordt. En het wordt natuurlijk uiteindelijk wel verdiend in een gezond en in het bedrijfsleven. Dus daar heb je ook verantwoordelijkheid voor. En als links Nederland de zorg voor het bedrijfsleven aan rechts Nederland overlaat, geloof ik niet dat het bedrijfsleven daar beter van wordt. Links Nederland is het trouwens ook niet beter. Maar als u beschrijft op een gegeven moment, ook in het boek, maar hij heeft ook wel eens gezegd van wat ik wil doen, gewoon mensen helpen. Bij Shell waren we veel aan het vergaderen. Gewoon doen. Als ik dat hoor, zeg maar, en ik kijk naar de huidige partij, dan zou ik eerder zeggen SP. Die heel erg actief doet werken en dergelijke. Ook bureaus opzetten en dergelijke. Ja, maar de SP is, vind ik, een partij die geen oog heeft voor het belang van een gezond en florerend bedrijfsleven. Als je dat niet hebt, kun je überhaupt geen solidariteit organiseren, laat staan financieren. Dus dat mis ik enorm bij de Socialistische Partij. Verder vind ik dat de SP ook wel heel erg een partij is die bestaande belangen beschermt. En heel weinig geneigd is om te denken over noodzakelijke hervormingen, waardoor je ook over 10 jaar of over 20 jaar nog goede voorzieningen hebt. Dus dat is waarom ik geen lid ben van de SP, maar wel van de Partij van de Arbeid. U noemde net solidariteit, ook best wel een belangrijk begrip ook in uw boek, waar u op een gegeven moment beschrijft van er dreigt een soort onderklasse te ontstaan, 2 miljoen mensen die eventueel niet meer aan de samenleving meedoen. En daarnaast signaleert u ook van dat mensen ook steeds minder bereid zijn om voor het algemeen belang zich in te zetten. Hoe moeten we dat nu zien, ook in deze Ik heb een paar voorbeelden ook in het boek genoemd. Het heeft mij altijd
gefascineerd toen er in Volendam een café in vlammen opging, op nieuwjaarsnacht. Een aantal doden, ik weet niet precies hoeveel, maar er waren er veel te veel. Toen was heel Nederland in rouw. Iedereen vond het verschrikkelijk. En er kwamen allerlei acties kwamen los om nabestaanden te helpen. Toen er rond diezelfde tijd een asielzoekerscentrum in Schiphol-Oost in vlammen opging. Met allemaal mensen die eigenlijk anoniem waren. Of waar we misschien oordelen of vooroordelen over hadden. Gebeurde er heel weinig in de Nederlandse samenleving. Ik heb me altijd gevraagd, hoe kan dat nou? Hetzelfde was toen we de tsunami hadden in Zuidoost-Azië. Langs allemaal resorts die we zelf kenden uit vakantiebrochures, of waar we misschien zelf geweest waren, of waar vrienden of familie op vakantie waren. Toen maakte dat heel veel los in Nederland, terwijl het vlak daarna een aardbeving was in Noord-Pakistan, met veel meer slachtoffers. En het eigenlijk niet lukte om een actie in Nederland op touw te zetten om die mensen te helpen. Waarom is dat nou? En dan ontkom je niet aan eigenlijk een heel akelige conclusie. Namelijk dat mensen toch makkelijker te bewegen zijn om solidair te zijn met mensen met wie ze wat hebben. Met mensen met wie ze zich kunnen identificeren. Met mensen die ze kennen. Met mensen die ze begrijpen. Dan met totaal onbekenden of mensen met wie ze niks hebben. En als je met die bril op kijkt naar wat er in een samenleving als de Nederlandse samenleving aan de hand is. Dan zie je dat de onderklasse in de Nederlandse samenleving steeds sterker, en dat gebeurt in een heleboel samenlevingen, zich in etnisch en religieus opzicht onderscheidt van andere lagen in de samenleving. Er wordt oververtegenwoordiging van mensen met allochtone herkomst, oververtegenwoordiging ook bijvoorbeeld van mensen met een moslimachtergrond. En dat bemoeilijkt dat anderen zich daarmee kunnen identificeren. En dat maakt het dus ook moeilijker om solidariteit te organiseren. Dat vind ik heel erg, want dat betekent dat de samenleving gewoon uit elkaar valt. In plaats van dat je wat van elkaar aantrekt en wat van elkaar over hebt. En elke keer als ik met name in eigen kring die discussie begin, is er een enorme weerstand tegen die conclusie, omdat een heleboel linkse mensen het liefst denken dat iedereen altijd bereid is tot solidariteit en dat het niet uitmaakt met wie, maar dat is gewoon niet zo. En het is in een samenleving waarin mensen steeds verschillender zijn, steeds verschillende achtergronden hebben, steeds verschillende belangen hebben, is het steeds moeilijker om te organiseren dat je samen dingen onderneemt en je wat van elkaar aantrekt. En dat vind ik erg, want dat staat van haaks op het type samenleving waar ik graag aan zou willen werken. En nu is er dan de crisis overheen gekomen en heeft dat ervoor gezorgd dat in Nederland de verschillen alleen maar nog groter zijn? Ja, ik denk het wel. In welke zin? Nou, we kennen uit andere tijden waarin het economisch slecht gaat, en niet alleen in Nederland, maar ook in andere landen, kennen we het verschijnsel dat dan de extremen in de politiek aan winnen. En dat tegenstellingen tussen de bevolkingsgroep groter worden en dat zondebokken gezocht worden. En ik denk dat het niet voor niets is dat we ook op dit moment in een heleboel samenlevingen, westerse samenlevingen, zien we dat partijen die zich zeg maar, aan de uiteinden van het politiek spectrum bevinden, dat die aan aanhang winnen. En dat de traditionele middenpartijen het moeilijk hebben. En dat heeft te maken met de zekerheid die mensen voelen en de enorme behoefte die ze dan hebben aan een simpele boodschap. En kijk, als je zegt dat alles aan het grootkapitaal ligt, of alles aan regenten ligt, of alles aan Den Haag ligt, of alles aan de islam ligt, dat is natuurlijk een stuk helderder en makkelijker en rustgevender boodschap van dat je met een moeilijker verhaal komt, waarvan ik denk dat het meer aansluit bij de realiteit, over dat het misschien aan een heleboel dingen een beetje ligt en dat de wereld helemaal niet zo simpel is om het op zo'n makkelijke manier uit te leggen. Maar als ik hoor in toenemende mate wel eens mensen zeggen van waarom zou ik niet mijn eigen pensioen gewoon gaan regelen en hoef ik niet mee te betalen voor de oudere generatie, want die willen keihard vechten voor hun eigen recht. In hoeverre vindt u dat die oudere generatie nu eigenlijk niet realistisch is ten opzichte van de jongere generatie? Dat begrijp ik niet wat. Nou, je moet uitkijken dat je gaat generaliseren. Er zijn een heleboel ouderen die prima vinden om solidair te zijn met jongeren. Er zijn een heleboel jongeren die er helemaal geen zin meer hebben om solidair te zijn met ouderen. Ik bedoel, het schiet alle kanten op. Maar we leven wel in een samenleving waarin ouderen, en met name de babyboom-organisatie, zo massief aanwezig is. En zo'n enorme invloed kan hebben op positiebepaling van politieke partijen. Dat het voor politieke partijen heel veel moed vergt om zeg maar tegen die generatie te kiezen. En die moed mist u? Of? Nou nee, je ziet dat de bal het schip keert. Hè? Ik bedoel, ik heb in 2006 mede de verkiezingen verloren. Omdat ik zei dat ook relatief rijkere ouderen
meer zouden moeten gaan meebetalen aan de AOW. Dat was typisch zo'n solidariteitsvraagstuk waarvan ik zei, dat kun je niet op de lange termijn alleen op jongeren afwentelen. Dan moet je ook ouderen die net wat breder hebben aan mee laten betalen. We hebben nu met de AOW eigenlijk precies hetzelfde vraagstuk. Ja. En nu gaat het erom of je mensen ook wat langer wil laten werken. Dat gaat in tegen de eigen belangen van potentiële wereldleden. Dat is dus politiek niet echt een aantrekkelijke optie. Tegelijkertijd zie ik, denk ik te zien, misschien zie ik iets meer dan er is, maar denk ik te zien dat het begrip daarvoor wel toeneemt. En dat met name ook jongeren zich, ook in mijn partij nog uitmaken, in mijn partij steeds een luidruchtige roeren van, weet je, wij hebben helemaal geen probleem om solidair te zijn met wie dan ook, maar we gaan het niet in ons eentje doen. Ja, vindt u dat jongeren zich ook, op een half jaar geleden zat hier Agnes Jongerius, en toen werd ook de vraag gesteld van hoeveel mensen zouden bereid zijn om het museumplein op te gaan om hun rechten te gaan, en dan staken 2 mensen hun vingers op. Ja. Terwijl er nu misschien nog wel wat andere dingen aan zitten te komen. Ik denk dat de vakbond, en wat dat betreft is de positie van Agnes niet te benijden. Ik denk dat de vakbond in een heleboel opzichten precies meemaakt wat grote progressieve partijen als de Partij van de Arbeid de afgelopen jaren ook meegemaakt hebben. Namelijk een zekere strijd tussen een hervormingsgezinde leiding en een behoudende achterban. Ook een strijd tussen een oudere generatie en een jongere generatie. Ook een strijd tussen bijvoorbeeld een wat populistischere achterban en een wat liberalere achterban. Ik weet hoe ongelooflijk moeilijk het is. En in die vakbond loopt denk ik gewoon daar een paar jaar achter bij wat wij al meegemaakt hebben. En dat is een heel moeilijk proces waar we gewoon zelf uiteindelijk doorheen zullen moeten met elkaar. Maar een vakbond, je kunt een vakbond worden die zegt ik verdedig bestaande belangen. Maar dan verlies je de jongeren, ten eerste. En dan zul je ook nooit meer mee kunnen praten op de manier waarop de vakbond in Nederland traditioneel altijd heeft meegepraat. De vakbond heeft in Nederland altijd meegepraat met de politiek. Dat voormalige poldermodel, door over bestaande belangen heen te willen stappen en te durven mee te werken aan hervormingen. Als ze ervoor kiezen om zeg maar naar het SP-PVV-achtige deel van de achterban meer te luisteren naar andere delen van de achterban, dan wordt er een snel vergrijzende vakbond die steeds minder in de melk te brokkelen heeft. En dat zou ik heel erg jammer vinden. Is er een soort verandering in de maatschappij ontstaan, ook qua draagvlak voor de AOW, dat het nu wel ingevoerd gaat worden en waar misschien 2 jaar geleden 0 draagvlak was? Ziet u daar een grote verandering? Ja, ik bedoel, zonder crisis was dat brede draagvlak voor de AOW-maatregel er nooit geweest. En dat heeft te maken met dat iedereen, ik bedoel, niemand vindt het leuk, die maatregel. Maar een heleboel mensen hebben wel iets dat ze de onvermijdelijkheid begrijpen en dat ze ook de rekensommetjes wel kunnen maken dat met minder jongeren en meer ouderen je toch wat moet op een gegeven moment. En dat de discussie dan vooral gaat over hoe doe je dat nou zo fatsoenlijk mogelijk. En bij de verkiezingsprogramma's, ik herinner me mijn voorganger Gerrit Salm, die zei in 2005, 2006 nog, natuurlijk moet de AOW-leeftijd omhoog. En zelfs zijn VVD ging vervolgens de verkiezingen in met dat hij niet omhoog hoefde. Iedereen was bang om die stap te zetten. En nu is het over volle breedte eigenlijk met uitzondering van SP en PVV dat het gaat gebeuren. En we zien het ook in andere landen gebeuren. En dat heeft natuurlijk met de crisis te maken. Is de crisis ook een beetje een zegen? Maar ja, nou ja, goed. Je moet uitkijken dat ik te enthousiast ben over de crisis. Maar een beetje positief. Ik ga natuurlijk niet elke dag handen wrijvend en fluiten naar mijn werk van weer een dag crisis. En wat worden er vandaag een boel mensen werkloos of zo. Het is in een heleboel gezinnen en bij een heleboel bedrijven is het regelrecht drama. Maar als je ziet welke kansen de crisis geschapen heeft om dingen te doen die voorheen nooit konden, dat is ongelooflijk. Als je ziet waar wij internationaal mee bezig zijn, bijvoorbeeld, het is nog lang niet perfect en nog lang niet genoeg, maar als je ziet wat er op dit moment internationaal kan, op het gebied van het reguleren van financiële markten, waar altijd het verhaal was, we moeten als overheid bij wegblijven. Of het grenzen stellen aan excessieve beloningen, waarvan altijd het verhaal was, dat is verantwoordelijkheid van de private sector zelf, moet je bij wegblijven. Of wat voor internationale samenwerkingen mogelijk is rondom die G20. Ik bedoel, dat hoeft hier niet aan te denken 2 jaar terug. Toen wij dit kabinet begonnen, zeiden we tegen elkaar, niet alleen van we blijven van de AOW-leeftijd af, maar we zeiden ook we blijven van de fiscale behandeling van het eigen huis af. En nou, nu ook bij mensen die een duur huis bezitten, die moeten ook meer belasting gaan betalen. Dus we kunnen opeens allemaal dingen waarvan ik denk, nou, dat is gelukkig rechtvaardig. Ja, ik bedoel, dat doe je nu wel even nu het kan natuurlijk. Maar is de hypotheekrenteaftrek
Die gaat er ook zo. Nou, de eigen woningforfait wordt nu aangepast. Dat is natuurlijk de achterdeur van de hypotheekrenteaftrek, maar niet zo geweldig veel uit of het via de voordeur of via de achterdeur. En wij doen het nu via de achterdeur. Dat komt feitelijk hetzelfde neer, maar mijn voorspelling is dat het huidige systeem van de hypotheekrenteaftrek het volgende kabinet niet zal overleven. Nou zat hier eind september Koen Teulens, die zei ja, als het kabinet de hypotheekrenteaftrek af gaat schaffen, dan moet er aan de andere kant bij de huurders moet er ook weer wat bij en dan ook weer saldo, nou ja, misschien dit uit gaat maken. Dus er worden nu misschien heilige huisjes omgetrapt, maar misschien is het niet eens nodig, tenminste als we Koen Teulens moeten doen. Ja, als je iets zou willen doen aan de hypotheekrenteaftrek, en er wordt op dit moment wordt er naar gekeken wat je dan zou kunnen doen, dan moet je ten eerste enorm uitkijken dat je de woningmarkt niet totaal in chaos stort, omdat die woningmarkt heel snel reageert op verwachtingen die mensen hebben over wat er met hun huis gebeurt, hun vermogen, et cetera. En dat moet je niet verstoren. Dus ik denk, je zult het altijd op een geleidelijke en een verstandige manier moeten doen. Economisch is er veel voor te zeggen om niet alleen dan naar de koopmarkt te kijken, maar ook naar de huurmarkt, omdat daar ook verstorende zaken zitten. Er zitten mensen in huizen waar ze heel veel huursubsidie krijgen, terwijl hun inkomen daar eigenlijk helemaal geen reden toe geeft. Er zijn ook woningbouwcorporaties en projectontwikkelaars die weinig huurwoningen bouwen, omdat de huurprijs eigenlijk het rendement drukt. Dus er is best verstoring. Politiek is de grote vraag van wat wordt nou het pakketje waarmee je een meerderheid creëert om iets te doen op die hypotheekrenteaftrek. En dan weet je, dan zul je dus altijd iets moeten doen wat leuk is voor links en iets wat leuk is voor rechts. Of iets wat niet leuk is voor links en iets wat niet leuk is voor rechts. Hoe ziet dat pakketje eruit? En dan zie je altijd twee varianten naar boven komen. Eén variant is, nou we pakken en de hypotheekrenteaftrek aan en we pakken de huursubsidie aan. Dat is een soort dubbele ellende variant. Dan heeft links een probleem en heeft rechts een probleem. Maar los je dan een probleem op de woningmarkt op. En de andere variant is dat je zegt, als je de hypotheekrenteaftrek afbouwt, dan zou je ook in het belastingstelsel een aantal veranderingen aan moeten brengen. Bijvoorbeeld het toptarief laag moeten brengen. Gaan we weer naar 60% toptarief? Ik weet het niet. Ik weet het oprecht niet. Ik weet ook niet of ik daarvoor zou moeten zijn. Ik denk dat alle politieke partijen... Politiek gezien, maar wat vindt u vanuit uzelf? Maar hou ik het toch maar even op dat ik het niet weet. Voelt er wel wat voor? Nou, je moet je goed realiseren dat als je aan de toptarief zou gaan zitten, dat het heel weinig geld oplevert. En dan doe je het dus eigenlijk vooral vanwege de symbolische waarde. Je wilt die hoge bonus inderdaad aanpakken op die manier alleen maar om een signaal af te geven, niet op de staatskist te spekken. Ziet u deze crisis dan meer als een morale crisis, een morele crisis of als een systeemcrisis? Want daarnet zei u dat het reguleren van die financiële markten, dus het systeem, dat aangepast moet worden, maar dat we dus ook in een soort morele crisis zitten. Het is wat ik wil te zeggen, je moet geen illusies hebben over het gemak waarmee je met wetten en regels hele hoge salarissen of bonussen tegen kunt gaan. Je kunt er wel iets aan doen, maar mensen zijn altijd slimmer dan de wetten of de regels suggereren. Ze willen er altijd de weg omheen kunnen vinden. We hebben het gezien, zo gauw we ergens een maximum op een bonus zetten, gaat dan een vaste salaris omhoog. Zo gauw je een maximum op het vaste salaris zet, gaat de bonus omhoog. En als je een maximum op beide zet, wordt het salaris uitgesteld. Zo zijn allerlei trucs om eromheen te gaan. Dus als je echt salaris en bonussen wil matigen, dan moet het ook uit mensen zelf komen. Dan moeten mensen zelf zeggen van, nou ja, in deze tijden vind ik het gewoon ongepast om zo'n extreem hoog salaris te vragen. Hoeft het niet. Dat werkt veel effectiever dan dat ik de wet maak. En dat heeft wel iets te maken met of mensen zelf het moreel besef hebben dat ze iets moeten doen, niet omdat de overheid het van ze vraagt of omdat ze door de wet gedwongen worden, maar omdat ze zelf begrijpen dat het in deze omstandigheden goed en verstandig is. Als ik u diep in de ogen kijk en u beschrijft het ook in het boek over Shell en u heeft die hele cultuur meegemaakt. We kennen ook die hele cultuur. Gelooft u nou eigenlijk diep in uw hart dat die moraal nou echt zal veranderen? Of zijn we over 4 jaar gewoon weer op hetzelfde punt? Dat is een hele moeilijke vraag. Hier stuit de realist in mij wel op de idealist. Ik wil de conclusie niet trekken dat het niet verandert. Maar ik wil erin blijven geloven dat je mensen ervan kunt overtuigen dat je je economische orde op een andere manier moet inrichten dan zeg maar de manier die de afgelopen jaren tot deze chaos heeft geleid.
En ik geloof uiteindelijk ook in de redelijkheid van mensen dat ze dat begrijpen. Maar wat het probleem is bij de economische crisis, is dat mensen hebben ook verschillende identiteiten. Hè? Er is een Amerikaan geweest, Robert Reich, die een mooi boek geschreven heeft, Supercapitalism. En daarin zegt hij dat mensen eigenlijk 4 zielen in hun borst hebben. Ze zijn burger, ze zijn werknemer, ze zijn belegger en ze zijn consument. En ongeacht welke van die 4 inborsten je kiest, ben je voor of tegen heel andere dingen. Als consument ben je vaak voor globalisering, omdat je de dingen zo goedkoop mogelijk wil. Als werknemer ben je doodsbang voor globalisering, omdat het je baan kan kosten. Als burger ben je bezorgd over het grote kapitaal en of de beurs niet veel machtiger is dan de politiek. Als belegger hoop je juist dat de beurs sterk is en dat daar grote rendementen geboekt worden. Een van de meest interessante fenomenen bij aandeelhoudersgedrag op de beurzen is dat een van de meest activistische aandeelhouders op de beurs, dus zeer georiënteerd op hele grote sommen geld verdienen, heel activistisch, miljoenen bonussen betalen aan bestuurders, dat zijn onze pensioenfondsen. En pensioenfondsen die worden bestuurd door vakbonden. Dus de vakbonden die op de ene krantenpagina terecht klagen over excessieve bonussen, zitten op de andere krantenpagina in het bestuur van een pensioenfonds, dat omdat wij allemaal een zo hoog mogelijk rendement willen van onze pensioenpremie, probeert heel activistisch op de beurs te weer te gaan. Dus we zijn ook niet consistent met onszelf. En dat tekent het morele karakter van de crisis, maar dat maakt het ook zo ongelooflijk moeilijk om mensen ervan te overtuigen dat ze ook zelf een verantwoordelijkheid hebben. Ik zat bij De Wereld Draait Door en ik bedoel, dat is een programma waarbij je altijd, als je daar komt, maak je afspraken met de redactie over waar je denkt dat het gesprek over gaat. En volgens verzint Matthijs van Nieuwkerk iets heel anders waar het over gaat. Die een beetje tegen kunnen, dat is meestal wel leuk. En ik zat daar en op een gegeven moment heeft Matthijs van Nieuwkerk zo die armen op tafel en zo aankijken en van, dit Bos, nou wil ik wel eens weten. Van wie is deze crisis de schuld? Wie moet hier nou echt de schuld van krijgen? En toen dacht ik, nou laat ik nou eens een keer niet zeggen dat het de bankiers zijn. Dus zijn nou wij allemaal. Nou, de negatieve reacties, dus op Telegraaf-websites en geen stijl-websites en zo. Hoe ik het durfde te zeggen, hè, dat wij gewoon zelf, als burgers die geïnteresseerd zijn in hoge rendementen of pensioenen, of als consumenten die geïnteresseerd zijn in globalisering, die dit alleen maar goedkoper en de naam maken. We zijn allemaal geïnteresseerd in materiële winst op korte termijn, in plaats van misschien ietsje minder en op lange termijn. Dat ik dat durfde te zeggen, dat de oorzaak van de crisis was en niet die graaiers op Wall Street. Nou, dus zo moeilijk ligt het als je mensen zeg maar, over die band probeert te overtuigen van dat ze misschien zelf ook een verantwoordelijkheid hebben. Nou, als we nu teruggaan naar uw rol als realist, wat u net zei. Als we realistisch zijn en u zegt aan de moraal kunnen we niks veranderen met regels en wetten, want er wordt altijd wel gezocht naar een uitweg om toch de zakken te vullen of in een mooi huis te wonen of wat dan ook. Dat betekent dus dat het aan het systeem ligt. Maar u zegt dat u eigenlijk het systeem ook niet kunt veranderen. Nee, ik denk dat het allebei nodig is. Ik bedoel, een mens wordt gemaakt in wat hij doet en wat hij vindt door instituties om hem heen die bepaalde dingen aantrekkelijk maken of bepaalde prikkels afgeven. Maar ook door hoe hij opgevoed is en hoe hij onderwezen is. Ik denk dat de christendemocratie een jaar of 10 geleden een gouden greep deed met dat normen- en waardendebat. Omdat daar kun je dan misschien als overheid niet zo wel veel aan doen. Maar dat is dus ongelooflijk belangrijk over hoe mensen zich opstellen en wat ze ergens van vinden. Maar dat voorkomt toch een crisis?
dat is een visieuze cirkel waar je uit moet ontsnappen. Wat tekort toch nog even te noemen, want mevrouw Kroes, die kwam opeens 2013 onder de 3%. Nee, dat is niet mevrouw Kroes. Illustre collega van de Europese Commissie. Ja. Wat dacht u? Nou, ik dacht als iedereen zo streng beoordeeld wordt, dan vind ik het prima dat Nederland ook zo streng beoordeeld wordt. Maar we hebben er gezamenlijk belang bij in Europa om die overheidstekorten op orde te krijgen. Het is goed voor de euro, het is goed voor het vertrouwen in onze economie. U zet daar ook in, 2013. Ja, maar wel voor iedereen. Voor alle landen. Zoals de rest niet meegaat. Nou ja, de Europese Commissie heeft aanbevelingen gegeven voor verschillende landen. Sommige landen moeten al in 2012 klaar zijn, andere in 2013, andere in 2014. Ik vind dat dat een evenwichtig pakket is. En als daar niet in geschoven wordt, dan steun ik het ook. Ik vond het heel leuk dat u in het boek 2002 of 2003 hadden een grote overwinning. Had u plots zo'n Tony Blair aan de lijn. What happened over there? Ja. Heeft u nog veel contact met hem? Heel af en toe. Okay. Ja. Hij is natuurlijk nu in de rilling voor het Europese presidentschap. Ja. Kijkt u daarnaar? Hoe ik daarnaar kijk? Ik ben gewoon benieuwd of we morgen nog een premier hebben of niet. U zou dat meer beter moeten weten dan mij, toch? Nee, ik weet ook niet hoe het gaat lopen. Nee? Dus, ik denk dat niemand weet hoe het gaat lopen. Oké. Want er is dus wel... de media gaat natuurlijk altijd een beetje zo, maar je kreeg een beetje het idee dat Balken langzaam weer een beetje naar beneden schoof. Maar het is onvoorspelbaar. Ik bedoel, Barroso kwam 5 jaar geleden als premier van Portugal de vergadering in en hij kwam als voorzitter van de Europese Commissie uit. Ja. Dat had hij zelf ook niet bedacht. Okay. Dus je weet het echt niet. Maar de heer Balken, zoals u het inschat, zou je het leuk vinden? Ik geef geen inschatting. Daar ga ik de vingers niet aan branden. Maar oké, u maakt zich er wel druk om, dat is in ieder geval duidelijk. Stel dat het zou gebeuren, Maxime Verhagen wordt genoemd, die wordt omschreven als een rat. Volgens mij heeft u hem zelf wel als een rat. Nou, het mooie is natuurlijk dat als de premier weggaat, dat dan de eerste vicepremier waarnemend premier wordt. Je gloort in de toekomst, man. Dat gaat niet mogelijk. Die droom komt toch wel uit. Ja, wie weet, wie weet. Ja, volgens mij ja, of dan in de staatssecretaris dat tijdelijk open of zo. Dan zal het wel een ander passen. Maar hoe zou het zijn om onder de rat Maxime Verhagen te dienen? Ik ga er helemaal Nou, Maxime en ik kunnen het in het algemeen prima met elkaar vinden. Maxime is een goede katholiek, hè? En ik als Calvinist met al mijn vooroordelen over katholieken heb in ieder geval sommigen van hen leren kennen als mensen met wie je enorm van mening kunt verschillen, maar ook uiteindelijk altijd heel pragmatisch zaken kan doen. Zo type zijn wel. Ja, nou, er is een heel mooi programma, de Wouter Bos, die kent u natuurlijk helemaal uit uw hoofd, want toen was u zelf de hoofdrolspeler. Maar 2 jaar geleden zijn die uitgezonden naar de verkiezingen geloof ik, of net nadat u inkwam. Maar daar blijkt echt volledig in dat Maxime Verhagen niet uw beste vriend is. U is wel een van uw naaste collega's op het buitenlandse zaken. Ja, maar goed, weet je, dat is Is de strijd wel begraven? Of, ja? Ik bedoel, dat is de realiteit van coalitiepolitiek in Nederland. Je moet in een regering kunnen samenwerken met mensen die tijdens de campagne het vuur en de zwaar bespreiden. Die strijd daar begrijp je dan, dan gaaf je dan. In tegen tijd de volgende verkiezingen komen, dan gaaf je hem erop en dan ga je verder. Het rare van zo'n financiële crisis is dat je weet dat die kan erg pijn doen, maar één ding weten we uit de geschiedenis van elke financiële of een beurscrisis, die houdt op een gegeven moment weer op, hè. Je raakt de bodem en je gaat weer omhoog. En die klimaatcrisis, die wordt alleen maar erger. Dus die is in heel opzichten veel fundamenteler dan de financiële crisis. En we staan er tegelijkertijd een stuk trager en onmachtiger tegenover. Heel lang is mijn hoop geweest dat Obama in staat zou zijn om de tegenstelling op wereldschaal op dat punt te overbruggen. Ja, en ik denk dat we sinds afgelopen week moeten concluderen dat hij dat in ieder geval ook nog niet kan. Omdat hij eerst thuis een paar klussen te klaren heeft. Dat is wel heel erg teleurstellend. Wat betekent? Ja, dat vind ik wel enorm tegenvallen. Ja. Ook op andere vlakken van Obama? Dus, valt het tegen, ook op andere vlakken van Obama. Ja, ik bedoel, Obama gebeurt wat elke politicus gebeurt die met grootste verhalen in campagne zegeviert en daarna in een model van alle dag resultaten moet bereiken. Dat is altijd net wat minder dan wat je de mensen voorspreekt. Dus dat doet elke politicus. Vraag. Is dit het laatste kabinet met de Partij van Amsterdam? Dat we ons opheffen naar dit kabinet. Nee, maar u staat er zo... Een groene erbij. Ik moet zeggen, ik las het boek, ik denk ik ga bijna PvdA stemmen. Bijna, maar niet helemaal. Nee, omdat u, ja, de Partij van Arbeid staat er niet al te best voor. Waarschijnlijk zal, als er nu verkiezingen zijn, zal u niet deelnemen aan het kabinet.
misschien wel vervelend zijn, moeten die klus wel afmaken in de tweede termijn. Maar daarom, ja, mijn eerste vraag was, zit PvdA nog in het volgende kabinet? Daar ga ik wel vanuit. Dat hoop ik natuurlijk. Maar als u er realist mee bent? Nou, als ik een realist ben, dan weet ik dat je van peilingen niet zoveel veel moet aantrekken. Ik heb meegemaakt dat je in een paar weken tijd 20 zetels omhoog kan en in een paar weken tijd 20 zetels omlaag kan. En het maffe van de peiling op dit moment is dat er verschillen tussen partijen die op 1 staan, en partijen die op 6 staan. Nou, die zijn 10, 15 zetels groot. En dat is dus in 2, 3 weken campagne is dat de overbrugging in moderne politiek. Het is zo ongelooflijk grillig. Het kan alle kanten opschieten. Maar wat wel waar is, en helaas zie je dat in heel Europa, dus dat is ook niet een typisch Nederlands probleem, is dat bijna overal zitten sociaal-democratische partijen in het verdomhoekje. En dat heeft iets te maken met waar we het aan het begin van het gesprek over hadden. Mensen kiezen op dit moment liever voor de uiteinden van het politieke spectrum, voor bepaalde belangen die op een goede wijze vertaald en verdedigd worden. En juist zo'n progressieve volkspartij als de Partij van de Arbeid altijd willen zijn, heeft zich nooit met één belang willen identificeren, maar heeft altijd geprobeerd om meerdere achterbannen te vertegenwoordigen. Dus de Partij van de Arbeid heeft altijd, zeg maar, de progressieve intellectueel en de arbeideristische volkswijkbewoner willen vertegenwoordigen. En in goede tijden lukte het ook om ze onder één noemer te brengen. Op dit moment zie je dat het verhaal waar iedereen wat mee heeft in de Nederlandse samenleving, dat ontbreekt. En dat mensen zich op hun eigen honk terugtrekken. En dan zijn juist de sociaal-democratische partijen daar door heel Europa heen helaas als eerste het slachtoffer van. Maar dat gaat ook wel weer voorbij en daar werken we ons ook wel weer uit omhoog. Misschien gezien de tijd naar de laatste vraag dan. Ja. U schetst dit nu. Stel dat Balken morgen premier wordt, of president van Europa. Er wordt ook geopperd dat er misschien al nieuwe verkiezingen zouden komen. Stel dat dat zou gebeuren, we hebben over 2 maanden nieuwe verkiezingen. Hoe brengt u die mensen dan bij elkaar? Die 2 groepen om toch weer een goed resultaat te halen? Is het mogelijk? Nou ja, ik ben politicus geworden omdat ik geloof dat het mogelijk is. En dat is omdat ik zie de Nederlandse samenleving zie ik op dit moment uiteenvallen. Ik zie verschillen uitvergroot worden. En ik zie mensen tegenover elkaar staan. En dat vind ik. Ik vind dat het land grilliger maakt. Dat maakt het land gewoon minder prettig om in te wonen. Ik denk dat het ons ook minder sterk maakt als natie. En ik geloof heel erg in een land waar je ervan uitgaat dat iedereen die meedoet ook meetelt. Dat je niemand afschrijft, dat je iedereen eerlijke kansen geeft. Dat je dan wel wil dat mensen die kansen pakken en ze daar desnoods ook een trap voor onder de kont geeft. Maar ik geloof dat dat dus niet alleen sociaal heel wenselijk is om mensen die kansen te geven. Ik geloof ook dat we het economisch ons niet kunnen veroorloven om mensen aan de kant te laten staan en talenten niet te gebruiken. En die boodschap, dat er uiteindelijk voor iedereen in dit land een plek is als je meedoet en dat je dan ook meetelt en dat we dan met elkaar de schouders eronder zetten, dat blijft altijd een boodschap van de Partij van de Arbeid. En we hebben een heleboel momenten in onze geschiedenis meegemaakt dat we daar niet populair mee waren. En er kwam altijd weer een moment na dat we er toch mee konden zegevieren. Dus daar werken we ook niet op. U bent wel bijna een campagne aan het voeren, hoor ik zo. Minister Bos, heel erg bedankt voor uw komst. Voor uw openhartigheid en voor uw gesprek. Jullie ook allemaal bedankt dat jullie in zulke grote getalen gekomen zijn. Morgen gaan we dus horen wat ABN AMRO nog erbij gaat krijgen van de minister. Bedankt voor jullie komst en volgende week zit hier Willem Middelkoop. Daar zetten we een paar leuke hoogleraren tegenover en dat wordt wel een leuk vuurwerk debat. Voor vandaag bedankt en tot volgende week. De hypotheekrenteaftrek, want die is geen lang leven meer beschoren. Dat zegt minister van Financiën Wouter Bos. Hij deed zijn uitlatingen in een gesprek met studenten van de UvA, de Universiteit van Amsterdam. De studenten die interviewden de minister tijdens Room for Discussion. Dat is het economisch discussieplatform van de universiteit. Partij van de Arbeid is voor een geleidelijke afschaffing van de hypotheekrenteaftrek. En volgens Bos is het kabinet daar nu al mee bezig. Maar we zijn bijvoorbeeld ook te blijven van de fiscale behandeling van het eigen huis af.
En daar wordt nu ook, bij mensen die een duur huis bezitten, die moeten ook meer belasting gaan betalen. Dus er kunnen opeens allemaal dingen waarvan ik denk, nou dat is gelukkig ook rechtvaardiger. Dat doe je nu wel even nu het kan natuurlijk. Maar is de hypotheekrenteaftrek? Die gaat er ook zo. Nou, het eigen woningforfait wordt nu aangepast. Dat is natuurlijk de achterdeur van de hypotheekrenteaftrek. Maakt niet zo geweldig veel uit of je het via de voordeur doet of via de achterdeur. Ja. Bos voorspelt dat de hypotheekrenteaftrek het einde van het volgend kabinet niet zal halen. Als je ziet welke kansen de crisis geschapen heeft om dingen te doen die voorheen nooit konden, dat is ongelooflijk. Toen wij dit kabinet begonnen, zeiden we tegen elkaar niet alleen van we blijven van de AOW-leeftijd af, maar we zeiden bijvoorbeeld ook we blijven van de fiscale behandeling van het eigen huis af. En daar wordt nu ook bij mensen die een duur huis bezitten, die moeten ook meer belasting gaan betalen. Dus er kunnen opeens allemaal dingen waarvan ik denk, nou dat is gelukkig rechtvaardiger. Dat doe je nu wel even nu het kan natuurlijk. Maar is de hypotheekrenteaftrek? Die gaat er ook zo. Nou, het eigen woningforfait wordt nu aangepast. Dat is natuurlijk de achterdeur van de hypotheekrenteaftrek. Maakt niet zo geweldig veel uit of je het via de voordeur doet of via de achterdeur. En wij doen het nu via de achterdeur. Dat komt feitelijk op hetzelfde neer. Maar mijn voorspelling is dat het huidige systeem van de hypotheekrenteaftrek het volgende kabinet niet zal overleven. Dat is voor de zomer van 2008. Voor de zomer van 2008. En daar kwamen we daarna wekelijks op terug. Van hoe gaat het nou? En langzamerhand werd er dus een beeld zichtbaar dat het wel eens zo zou kunnen zijn. Mede in het licht van dat die financiële crisis zich al aandiende. Dat Fortis concern zich vertild leek te hebben aan die overname. En dat ze het eigenlijk niet aankonden. Ook niet qua financiering. En toen konden wij dus voor de zomer ook al aanzien komen dat er wel eens een moment zou kunnen komen dat we ons moesten afvragen, laten we dan ook de Nederlandse bankaire activiteiten, of die dan het ABN AMRO of het Fortis deel zitten, bij wijze van spreken ten onder gaan met een heel concern dat zich overtild heeft? Of moet je ook al rekening gaan houden met een situatie dat je misschien moet ingrijpen om te zorgen dat het niet gebeurt? Nou, in die termen is het al voor de zomer besproken. Na de zomer, in september, oktober, gebeurde het razendsnel. En was het echt een kwestie van dat ik meerdere malen per dag door mijn eigen medewerkers of soms door de Nederlandse bank werd opgebeld van nu stroomt er weer zoveel miljoenen uit de kas. Die bank die wordt steeds wankeler. We moeten iets. Dan moet je Belgische collega bellen, et cetera, et cetera. Dat was daarna een jongensboek, maar ook, ik bedoel ook, het was. Je had geen tijd om bij wijze van spreken op stil te staan en adem te halen. Het ging heel, heel snel. Maar dus in de zomer lag er dus eigenlijk al een soort plan van als het fout gaat, dan gaan we sowieso in. Op de Universiteit van Amsterdam is Wouter Bos de gast in het programma Room for Discussion. Hij heeft het hier met studenten over de economische crisis, belastingzaken en het aflossen van de staatsschuld. Daarnaast krijgen studenten de kans om hem een vraag te stellen. Welkom bij deze speciale Room for Discussion met dit keer de minister van Financiën Wouter Bos. We hebben wat research natuurlijk ook gedaan en we kwamen deze tegen. Ik weet niet of u hem nog herkent. Dat is mijn scriptie. Dat is uw scriptie. Bewijs dat ik toch ooit wel iets geleerd heb. Ja. Room for Discussion hebben wij vorig jaar gestart rond de economische crisis. Omdat er eigenlijk in de college helemaal niks gebeurde met wat er gewoon in de krant staat eigenlijk. En dat vonden we heel erg raar. En ja, dat heeft eigenlijk tot nu naar een soort hoogtepunt geleid. Omdat bijna alles waar we het over gehad hebben, daar heeft meneer Bos ook wel mee te maken gehad. En daarom was het natuurlijk heel fantastisch dat hij hier nu zat en dat we ook zelf die dingen aan hem konden vragen dit keer. Betekent dat ABN AMRO nu de veiligste bank is in Nederland? Dat weet ik niet of dat zo is. Kijk, juist omdat wij weten dat mensen ontzaglijk streng naar ons kijken of we niet stiekem ABN AMRO veroordelen, zijn we misschien ook juist wel strenger op ABN AMRO dan we op andere banken zouden zijn. Maar als er één bank nooit om zal vallen vandaag de dag is het ABN AMRO.
Ik denk dat je ervan uit moet gaan dat wij ervan uitgaan dat geen enkele van de banken die op dit moment actief zijn om zal vallen. Omdat de banken die niet door ons gesteund worden zijn zelf sterk genoeg. En de banken die wel door ons gesteund worden zullen op die reden niet omvallen. Maar ze zullen dus geen van allen omvallen. Meneer Bos, Nederland is heel trots op haar kenniseconomie. Nu het slecht gaat met de banken worden daar miljarden in gepompt. Maar op het onderwijs wordt flink bezuinigd. Hoe denkt u dat het is voor de economie als er straks minder goed opgeleide mensen zijn? Nou, volgens mij wordt er helemaal niet bezuinigd op onderwijs. Die begroting van het onderwijs gaat elk jaar omhoog, hoor. Ook in deze crisisjaar. En in het crisispakket zit zelfs heel veel extra geld voor onderwijs. Ik geef toe, niet primair richting universiteiten, maar vooral richting het beroepsonderwijs. Dus u denkt niet dat het ten koste gaat van de studenten, van de hoger opgeleiden? Nou, ten koste, kom op. Ik zie een begroting van onderwijs die elk jaar omhoog gaat. Wat wel zo is als we straks een bedrag van of het nou 35 miljard of 50 miljard of meer is met elkaar moeten vinden, dan zal er natuurlijk ook gekeken worden naar onderwijs. Juist omdat je in de college eigenlijk zo weinig meekrijgt over de actualiteit. Ik bedoel, je leert heel veel modellen en heel veel theorie. Is het juist goed van Room for Discussion dat je ook echt discussie krijgt en die theorie kan verbinden aan wat er in de praktijk gebeurt. En als dat dan ook nog is met mensen die er echt toe doen, dan krijgen studenten er echt een beetje feeling voor. En ik denk dat dat het allerleukste is ervan. Tot slot. Grote zakelijke transacties en menselijke kneuterigheid liggen vaak pijnlijk dicht bij elkaar. Wouter Bos neemt ons mee naar september 2008. Het weekend dat de Belgische bank Fortis viel. Gisteren vertelde onze minister van Financien aan Amsterdamse studenten hoe de overname van ABN AMRO uit de failliete Fortisboedel voor de Nederlandse overheid met militaire precisie werd uitgevoerd. Nou, Wellink had een nieuwe mobiele telefoon en daar ging altijd voor alles mis mee. Hij zegt altijd dat het technische storing was. Wij denken gewoon dat je nog niet precies wist hoe de bediening werkte. En op de dag dat we stonden te twijfelen, moeten we nu naar België of niet? Want daar gebeurt daar iets en we zitten niet aan tafel. En het gaat ook over Nederlandse banken. Viel mijn telefoon uit. Die was dus gewoon 2,5 uur totaal onbereikbaar. Nou, Wellink was nergens te bereiken. Niemand kon mij bereiken. Met die chaos begonnen. Mijn badkamer was ook nog overgelopen. Dat weet ik ook nog. Kijk aan. Dus ik liep echt tussen de dwijlen door liep ik te telefoneren met België. Nou ja, de rest is history. Het is duidelijk, jongens. Onze Haagse bazen hebben de zaak goed in de hand. Tot volgende week bij ons in de BV. Een veelgehoorde klacht sinds de crisis is dat de banken het MKB te weinig krediet zouden verschaffen. MKB Nederland heeft zelfs een helpdesk opgericht voor ondernemers die met problemen kampen. Politiek Nederland en Amsterdamse MKB'ers verklaren waar deze geluiden vandaan komen. Nou, er zijn eigenlijk twee redenen. Ten eerste hebben een heleboel ondernemers zelf te maken met instortende markten, instortende winstverwachtingen. Ze vragen ook minder krediet. En het tweede is dat banken natuurlijk hun balans in orde moeten brengen. We willen dat banken minder risico's lopen dan vroeger. Dus die zijn ook wat voorzichtiger geworden met kredietverlening. Er is dit jaar meer geld aan MKB-bedrijven uitgeleend door banken dan vorig jaar. Dus het totale volume van kredieten is niet afgenomen. Alleen het is natuurlijk wel zo dat je bepaalde ondernemers die een bepaalde teleurstelling hebben, die hoor je natuurlijk het duidelijkst. Nou ja, die gevallen moet je ook wel apart bekijken. Over het algemeen zijn de Amsterdamse MKB'ers positief gestemd en lijkt het wel mee te vallen met de hoeveelheid afwijzingen door banken. Wij hebben weinig klanten die nou zeggen, ik heb een briljant plan en de bank doet het niet. De meeste ondernemers zeggen zelf van, nou, als we het een jaartje kunnen uitstellen, kijken we eerst de kat uit de boom en dan zien we wel. Maar de mensen die echt willen, die met een goed plan komen in de praktijk, als je het goed onderbouwt, financiert de bank nog gewoon. We zijn dus eerst naar de ABN AMRO bank geweest en die gingen niet direct met ons in zee. Ze wilden eerst een haalbaarheidsonderzoek. En dat zou door een extern bureau uitgevoerd moeten worden en het zou €4.000 kosten. Nou, toen zijn we voor een second opinion naar de Rabobank geweest. En die legde eigenlijk meteen de rode loper uit en gaven ons zonder blikken en blozen het krediet. Kees Verhoeven heeft nog een andere verklaring voor de negatieve berichtgeving. Het is nu een hele heftige tijd. En als de banken ongeveer evenveel blijven verstrekken, terwijl het met heel veel ondernemingen veel slechter gaat dan normaal, ja, ontstaat er per saldo toch een tekort aan geld. Dus daar heeft het ook mee te maken. We hebben natuurlijk juist nu banken wel nodig en we hebben die kredietverlening nodig om die economie weer aan de praat te krijgen. Dus het bijt elkaar. Enerzijds wil je dat banken voorzichtiger worden, anderzijds heb je juist nu nodig dat ze krediet verlenen. Het enige wat wij kunnen doen
is om in een aantal omstandigheden waarin wij denken, nou daarin zou zo'n krediet toch best verschaft kunnen worden. Als ondernemers dan bij een bank onder normale omstandigheden bod vangen, dat wij zeggen oké, dan gaan wij wel garant staan voor die risico's en dan krijg je dat krediet alsnog. En daar zijn nu een paar regelingen voor geopend bij economische zaken die voor ondernemers ook